Het is een spannende tijd voor een heel soort band in Nederland. Zij zitten op het stuit midden in de eindexamens. De 15-jarige Elise van Kollemersveer docht VMBO op het Lauwers College. Joet zit Engels op de planning. Net Elise haar favoriete vak, dus ze vindt het best spannend. Ik wil nog even Engels aan het nemen, want daar ga ik zo examen voor. Dus daar wil ik nog even voor oefenen. En is het lastige materie? Of? Nou, ik vind het wel moeilijk. Ik snap die taal net. En het stampen, dat lukt echt net met de woordjes. Dus. Is het dan het examen best het meest in op zo staan? Of? Ja, bio en sta hier ik net zo volle les van, maar Engels ben ik wel echt zenuwachtig voor. Alsjeblieft, dankjewel. Wat borst ben je als dan zenuwachtig is? Dan ga ik meestal even naar mijn hinderta om even de holle leeg te meidje. Ken je niet een beetje mentale support, Jan? Of? Ja, zeker. Bij de hinders kan Elise haar stress even vergeten. Na een paar aaien oer Fanny Hamoan is het tijd om de schooltas in te pakken. Stik je ballen mooi, de wutboeken net vierten. Elise is er klaar voor. Mem Aleida brengt haar naar Squalata in Kolm. Mem, je hebt Elise krijgt naar Squalata gebracht. Ze gaat het examen in. Ben je zenuwachtig? Ja, ik denk dat ik zenuwachtig ben als haar. Ja. Hoe denk je dat ze het er van aanbrengen, Sil? Ja, daar heb ik alle vertrouwen in. Ze staat er goed voor, dus en ze had heel goed haar best in. Nou ja, meer dan haar best kan ze net doen. Altijd en alle keer ben we trots op haar. Elise en haar klasgenoten hebben haar plakje in het lokaal in Tusken gevonden. De tassen bleven op de gong, de mobieltjes gingen in een doosje en de docent jouwt de laatste uitles. En dan is het kwartier uit 12 en begint het eindexamen Engels. Heel veel succes met dit examen. Ik heb er vertrouwen in dat jullie het goed doen. Succes. Dankjewel. Opperste concentratie. De kisten spjelden vol neer op de gong. Na een uur komt Elise weer naar buiten aan. Nou, hoe is het gaan? Ja, sommige vragen gingen wel echt goed, maar die oren ik net. Had er wel een beetje het algemeen goed gevoel bij, of wat zei ze ervan? Ja, ik denk dat het wel goed moet komen. Ik hoop een 4, dan ben ik tevreden. Wist dat was nooit wel is? Ja, chillen. Tijd om uit te blazen. Elise haar vriendin zitten al te wachten. Voor Elise zitten de eindexamens erop. Het enigste wat ze nou nog doen kan is genieten van het mooie waar en wachten op de uitslagen.